Witte gij hoe het gebeurd is, tijdens carnaval gekleurd is, vrouw en mij. Witte gij wat die kleur is, dat die kleur hoe geel en groen is, kijk bij mij. Voele gij dat het ook kriebelt, bij de eerste nood al wiebelt, allebei. Voele gij dat het gegruien, het gevoel weer gebluien, kom erbij. Het is weer vastgelommerd, dat is toch ongekend. De twinkel in mijn ogen, vooruit hoe blij je bent. Die daar is gevongen, die had het toen al goed. Het zat bij hem van binnen, bij ons ook in het bloed. Huren gij dat de muziek is, vastelovend magnifiek is, vingen wij. Kennen gij dat ook beamen, kom dan gaan we samen allebei. Zullen wij die gaan beleven, vanaf nou alles gaan geven, ik en gij. Zullen wij dan in huis gaan en tot zakken de deur gaan en als zij. Het is weer vastelovend, dat is toch ongekend. De twinkel in mijn ogen, vooruit hoe blij je bent. Die daar is gevangen, die had het toen al goed. Het zat bij hem van binnen, bij ons ook in het bloed. Vastelovensvierders, 11, 33 of 66 jaar vasteloven. Dat is toch fantastisch? Of je dik, dun, groot of klein bent, dat maakt niet uit. Vier het samen, denk je niet. Want Het is weer vastelovend, dat is toch ongekend. De twinkel in mijn ogen, vooruit hoe blij je bent. Die daar is gevangen, die had het toen al goed. Het zat bij hem van binnen, bij ons ook in het bloed. 1, 2 en 3! Nou moet ik... Oh, bedankt. Dankjewel. Oh, dat wordt even meegeklapt, want Patrick is inmiddels verhuisd naar de andere kant voor de oplettende kijker. Ja, ik denk dat ze dat wel gezien hebben, of niet, Jano? Ja, dat hoop ik wel, ja. Daar komt de Billy binnen. Zie je dat? Kijk, Belly er ook bij. Ja, tuurlijk. Die heeft Kijk, goede muziek fans. dus die kunnen ons gewoon even hier steunen, hè? Ja. Goedenavond, er zijn de klapbox, hè? Sean en Gelly er zijn. Billy die naait hem eruit, die denkt... Oh, ze hebben echt klapbox aan. Dat is ook wat het is, hè? Dat zijn natuurlijk. klapjes voor de... En ik heb gehoord dat die bij het draaide nummer de klapjes ook open gaan. Of, Normaal gesproken wel, maar dat doen we vandaag toch maar niet, Jano. Ja. Bij het draaiennummer bedoel jij? het draaide nummer. Oh, ja. Een draainummer. Ja. Nee, dat kan ook. Sean, dan gaan jullie er zijn. Het vastelovensgevoel hier, dat is het eerste nummer van waar jullie op met PNM staan, of niet? Ja, klopt. Kijk, en de volgende die jullie gaan doen, dat is Knal. Ja, ook op PNM ook op PNM, ja. Ook een PNM-knaller. Ook een PNM-knaller. Ja, de confetti die ging toen gewoon door de zaal. Hè? Dat kan ik toch nog wel herinneren als cameraman. Ja, ik neem aan dat jullie hier confetti bij hebben.
Mocht je van de ja. poetspluk. Ja, de Ja. prins die komt zo dadelijk binnen met confetti. Daar gaan we eigenlijk wel vanuit, toch? Ja. Ja. Jullie zijn nou al 7 jaar bij elkaar. Wat is het geheim van de klapboksen? Hoe houden jullie het uit met elkaar? Gewoon elkaar het hele jaar niet zien. En een keer barbecue En in de dan, zomer. en dan straks voor de liedjesavond komen we een keer bij in. En dan moet er even de 5e seizoen door. En dan zien we elkaar weer een half jaar niet. En werd dat ook bij die barbecue het nummer geschreven? Of hoe werkt dat bij jullie? Er werd heel veel gedaan, behalve een nummer geschreven. En hoe werd dat nummer dan geschreven? Werd dat met dan een transfertje doorgestuurd en jullie zingen? Of, Nee. Ik denk dat Shorty is, die zou nou gewoon voor de gek aan het houden. Ik denk dat wij regelmatig bij elkaar komen en dat wij ook wel regelmatig met ons liedje bezig zijn. En we mogen ook best wel verklappen dat we eigenlijk nou al bezig zijn voor het aankomend seizoen. Hè? Dat mag ook wel gezegd worden. We zijn er wel mee bezig. Tekstschrijver dan, die hebben we. Dat probeer ik zelf op te pakken. En ik heb altijd wel een backup her of der die daar meekijkt. Dus dat gaat ook wel weer gebeuren aankomend seizoen. En het is gewoon een ontstaan vanuit je kermis eigenlijk dat we elkaar tegenkwamen. Eigenlijk een kameraad van hun waar ik mee werkte. Daar was ik mee aan het praten en die twee mannen die komen bij me staan die zeggen zullen we eens meedoen met de liedjesavond. En daar is het ontstaan, daar zijn de klapboxen ontstaan. Ja. Het jaar erop doen we mee. Ja. dit jaar hebben jullie geen nummer gemaakt. Waarom niet? Ja, kijk, een nummer maken, dat doe je eigenlijk om het erna ook te kunnen brengen. Ja. En om mensen ermee te verblijden, tenminste, dat is wel wat je wilt. Hè? Of dat dan altijd lukt, dat is de vraag. Maar dat doe je niet om een nummer te maken en voor jezelf te zingen en dat was het dan. En dat is heel jammer dat dat dit jaar zo moet. Dus besloten om geen nummer te maken. Ja. We gaan nog knal, hè? Ja. Dat is, welk jaar is dat? Waar hebben we het dan met ons over? Dat is 2017 liedjesavond, Uurste en 2018 op het PNM in Echel. Kijk. Ja. Hier zijn de klapboxen met knal. Yo! Ik kan er niet om liegen, dat is nou helemaal zo. Dan val ik toch door de maand. November is in zicht en dan ben ik zo blij als een week. De 11e dan ben ik er zeker bij, dat opent mijn harde knal. Dat duurt me dan weer lucht, de confetti die vliegt door de lucht. Allemaal confetti vliegt hier in het rond, allemaal confetti ligt hier op de grond. Want zonder die confetti met de carnaval, ligt het toch wat minder, dus toch kunt je weer die knal. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Meer vastelovend zeg ik het motto des te vast, maak lol en plezier met die dag. Ik weet niet of jij dat ziet, vastelovend lach, zing en geniet. En samen lopen wij dan door de zaal, dansen hossen tot diep in de nacht. Dat duurt me dan weer deugd, de confetti vliegt weer door de lucht. Allemaal confetti vliegt hier in het rond, allemaal confetti leer op de grond. Want zonder die confetti met de carnaval, ligt het toch wat minder, dus toch kunt je weer die knal. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Je zal nou wel denken, kom laat ons gaan drinken, maar dat kan toch ook later wel. Want in deze bus zit nog heel veel confetti en die gerucht met een knal. Allemaal confetti vliegt hier in het rond, allemaal confetti leer op de grond. Want zonder die confetti met de carnaval, ligt het toch wat minder, dus toch kunt je weer. Ja, allemaal confetti vliegt hier in het rond, allemaal confetti leer
al.